Breda Nu. Breda in Beweging wordt mede mogelijk gemaakt door Monet Zorg en Beweging. Goeiedag, ik ben Jort. De kans is groot dat u deze weken meer thuis zit dan gebruikelijk en minder beweegt. Het is bekend dat op het moment dat we minder bewegen, onze spierkracht en conditie sneller achteruit gaan. En daarom is het van belang om nu in beweging te komen. Wij gaan u daarbij helpen door u dagelijks een beweegprogramma aan te bieden. Dit programma zullen wij u laten zien vanaf 11 uur, meerdere keren op een dag. Gaan de oefeningen niet zoals het moet of vindt u ze moeilijk? Dat maakt niet uit. Doe gewoon wat u kunt. Ga er niet zoals het moet, dan moet het maar zoals het gaat. Heel veel succes en vooral veel plezier. Goedemorgen beste mensen, hier zijn we weer. We hebben er heel veel zin in. We hebben een mooie workout weer gemaakt. U heeft hiervoor nodig een stoel en 1 of 2 flesjes water. Vandaag heb ik voor me Maurice, Amy en Rogier. Hopen dat u er zin in heeft. Wij wel in ieder geval. En we gaan lekker beginnen met de eerste oefening. We gaan stappen. En dan gaan we buigen naar voren. En rol jezelf weer op. Je buigt naar voren. En kom weer rustig omhoog. En het lichaam rustig warm maken. Zorg dat je hartslag een klein beetje omhoog gaat. Buig vanuit je heupen nog 5 seconden. 4, 3, 2 en stappen. Stappen op de plaats. En dan gaan we zo meteen versnellen met de voeten. En dan gaan we uitstoten met de armen. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Komt maar. Je bepaalt zelf je intensiteit. Hoe sneller je gaat, zowel met je voeten als met je armen, hoe hoger de intensiteit wordt. Je doet wat je kunt, hè? Ieder traint op zijn eigen niveau. 15 seconden nog. Dan gaan we zo meteen weer naar een actieve rust. 5, 4, 3, 2, 1. Rustig stappen. Laat de hartslag maar weer een beetje dalen. Dan gaan we zo meteen naar de kicks. Om en om, waarbij je om en om het been uitstrekt. Alsof je ergens tegenaan schopt, hè? Komt-ie aan. Kick. Maak lang. En ook hier weer. Ga je kijken of je van lieverlee het tempo een klein beetje kunt verhogen. Maar altijd op je eigen niveau, hè? Doen we nog 10 seconden. We gaan weer eventjes dribbelen. Yes. En stappen maar. Deze serie gaan we nog een keer doen. Gaan we nog een keer herhalen. Nog 5 seconden. 4, 3, 2, 1. Strek jezelf op. En rol jezelf weer af. Buig naar voren. Let goed op je ademhaling, zodat je goed doorademt. Rust in je ademhaling. Nog 15 seconden. Heel goed. Als het goed is, merk je dat je het inderdaad ook echt al wat warmer krijgt. Nog 4, 3, 2, 1. Stappen. Netjes. Gaan we over 5 seconden weer dribbelen en uitstoten met de armen. 2, 1 en start. Kijk maar of je al iets meer kunt doen dan daarnet. Kijk, dit zie ik graag. Grote lach op je gezicht. Dat is een goed teken. Dat betekent dat je naar je zin hebt, hè? Nog 10 seconden. Ga op, ga erop. 5, 4, 3, 2, 1. Stappen op de plaats. En dan gaan we zo meteen weer naar het kicken. Om en om. 5, 4, 3,
2, 1. Yes. Schop maar weg. Maar dat je je romp sterk houdt, zak niet in elkaar. Het is verleidelijk als je op een stoel zit om elkaar te zakken. En probeer wel een actieve houding aan te houden. Nog 10 seconden. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Stappen op de plaats. Dan gaan we zo meteen naar de dips. Dat is een oefening voor de bovenarmen. Waarbij je je handen naast je bovenbenen plaatst. Let op, komt ie aan. Plaats je handen naast je of op de leuning of naast je bovenbenen. Je buigt in je ellebogen en je duwt jezelf op. En heb je de opties nog om je voeten dicht bij je te houden? Let er wel op dat je blijft werken vanuit de armen, niet gaat werken vanuit de benen. En wil je hem graag iets zwaarder, dan strek je je benen uit. Maar je onderrug en je billen blijven heel dicht bij de stoel. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Ga maar weer zitten. Stappen op de plaats. De volgende oefening wordt een oefening voor de buikspieren, de zogenaamde bicycles. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Hè, start. Nou, de naam zegt het al, hè? Bicycles, alsof je fietst, je draait met je benen en je zorgt dat je spanning hebt op je buikspieren. Let op dat je niet in elkaar zakt, strek je romp mooi op en blijf bewegen met die benen. Dit doen we nog 10 seconden. Kom op, je mag het een beetje gaan voelen, hè? Oh, het zweet mag je uitbreken. Nog 4, 3, 2, 1, stappen op de plaats. Zometeen mag je als je wil met je flesjes een beweging maken naar de zijkant, een zogenaamde side raise, een oefening voor de schouders. 2, 1, start. En je hebt de keuze om je ellebogen enigszins gebogen te houden en je handpalmen naar de vloer te draaien, dan is hij iets lichter. Of met je armen lang, als een vogel die met zijn vleugels slaat, dan wordt je hefbeweging groter en is hij iets zwaarder. Dit doen we nog 10 seconden. Kom op, ga door hè. 5, 4, 3, 2, 1. Stappen op de plaats. De volgende oefening wordt een row. Dus we gaan roeien. Dat kan met die flesjes, dat kan zonder de flesjes. Nog 4, 3, 2, 1. En start. Je kunt ervoor kiezen om je handpalmen naar je lichaam te draaien, bovenarmen smal langs je lichaam trekken. Of je draait je handpalmen richting de vloer en je maakt je beweging breder. Knijp tussen je schouderbladen, schouders blijven weg van je oren. Het mag een beetje gaan branden. Voel je al iets, Maurice? Ja, het voelt branden. Top. 5, 4, 3, 2, 1. Stappen op de plaats. Zometeen komt er weer een oefening voor de schouders. Mag je weer met of zonder flesjes doen. We gaan zo meteen uitduwen naar het plafond. 3, 2, 1. Duw het uit. En je laat rustig zakken. En heb je ook hier weer de optie om je handpalmen te draaien naar elkaar toe. Of je handpalmen naar voren. Dan wordt het ietsje zwaarder. En die schouders dragen alles, hè? Sterke schouders willen we. Nog maar 10 seconden, hou vol. Je mag het echt gaan voelen hier. 3, 2, 1, stappen op de plaats. Flesjes mogen even opzij. Zometeen maak je armen lang naar de zijkanten. En dan beginnen we met cirkeltjes draaien naar voren. 3, 2, 1, start. Draai rustig naar voren. Oh, in het begin denk je nog, dit is heel makkelijk. Maar je zal merken dat de verzuring snel toeslaat. We doen alles voor die sterke schouders. Nog 3, 2, 1. Cirkel de andere kant op. Cirkel naar achter. Draai rond. Hou je borst nog steeds mooi op. Let erop dat je niet in elkaar zakt.
En dan gaan we stappen op de plaats. En dan zet je ondertussen je flesje een klein beetje naast je voet. Een beetje aan de buitenkant naast je been. Nog 5 seconden. En dan stap je over het flesje heen en terug. Stap er overheen en terug. Dus je tilt het been echt op. Heel goed, til op. En dan gaan we wisselen zo meteen van kant. Wissel. Heel goed. En probeer boven je lichaam actief te houden, niet in elkaar zakken. Nog 5 seconden. 4, 3, 2, 1. En stappen. En dan gaan we zo meteen naar de laatste oefening. Dat is een variant op de burpee. En wij hebben hem omgedoopt tot de stoelburpee. Nog 4, 3, 2, 1. Maak lang en weer terug. En ook deze kun je zo intensief maken als je wil. Je kunt meegaan met Rogier, waarbij je even aantikt en vervolgens op gaat staan. Of je maakt een sprongetje. Jezelf helemaal lang. Nog 10 seconden. Heel goed. Nog 5, 4, 3, 2, 1. En stappen maar. Heel goed. En dan gaan we nu rustig de cooling down in. Hoe is het, jongens? Goed. Ik denk dat je je armen voelt. Zeker. Je schouders. Dat is wel best, ja. Vlug meteen. Adem even diep in. En dan buig je rustig naar voren. Gewoon even uithangen. Verder niks. En rol jezelf weer rustig op. En dan maak je jezelf lang. Trek jezelf helemaal uit. En dan buig je rustig één kant op. En dan ga je heel rustig de andere kant op. En dan haal je één arm voorlangs. Je andere arm gaat er overheen. Stretch je schouders, bovenarm. Wissel rustig van kant. Als je kunt, je handen achter je rug. Eén hand onderlangs, andere hand bovenlangs. Als je ze in elkaar kunt haken is mooi. Lukt het niet, geen enkel probleem. Je gaat tot waar je kunt. Wissel even rustig van kant. Trek je borst op. En dan open je nog even heel rustig je borst, je armen breed. Draai even je duim naar beneden. Duw weg naar achter. En dan geef je jezelf en elkaar een groot applaus. Getraind! Hebben jullie lekker getraind? Ja, zeker. Ik hoop de mensen thuis ook. Goed gewerkt! En graag tot de volgende. Breda Beweging werd mede mogelijk gemaakt door Monet Zorg en Beweging. Breda Nu.